Ik heb dat gevoel zelf niet dat ik heb moeten vechten, maar ik denk wel dat ik heb moeten vechten. Maar ik denk dat een prematuur altijd moet vechten. Zo'n klein ding moet dan vechten tegen een hele grote wereld. En zo'n grote 9 maanden kind moet dan ook vechten tegen een grote wereld. Maar die is al meer volgroeid en zo. En die heeft al veel, allee, die heeft veel meer kracht. En zo'n klein inimini ding niet. Ik voel me totaal niet anders. Echt niet, dat is... Nee, ik ben gewoon hetzelfde. Ik ben gelukkig. Ja. Ik heb vrienden, ik heb familie. Dus ik heb hobby's. Dus ja, dat is wel interessant. Ik moet eigenlijk nooit meer naar het ziekenhuis voor opvolging. Omdat ik waarschijnlijk wel groot ben of zo. Ik ga wel veel langs op de neonatale. Op mijn verjaardag. Om daar eens goeie dag te gaan zeggen. En te laten zien hoe groot ik ben geworden. Als ik daar ben, dan voel ik wel zo een beetje spanning. Allee, spanning niet, maar zo wat een raar gevoel. Maar toch wel blij dat je er bent, natuurlijk. Ik besef dat niet dat ik daar heb gelegen. Maar als ik dan zo die kindjes zie, dan is het zo, ah ja, die zijn klein. Maar ik besef dat gewoon niet. Als ik een boodschap mocht geven aan zo'n klein kindje, zou ik zeggen dat ze sterk moeten zijn, dat ze het niet moeten laten doen later. En dat ze gewoon plezier moeten maken en echt veel vrienden zoeken. En dat ze echt een goed leven moeten leiden. I'd go hungry, I'd go black and blue. I'd go crawling down the avenue. No, there's nothing that I wouldn't do to make you feel my love. The winds of change are blowing wild and free. You ain't seen nothing like me yet. To make you feel my